Het sloopte zwembad De Frosk in de Westereen krijgt invulling. In 2024 komen er zo'n 30 nieuwe wenten voor starters en senioren. Het is dus een hele studie om vooral gaan. Plus daarnaast is er ook vanuit de RIE een verzoek geweest om vooral te zien naar wenningen voor mensen met lietse beurs. Dus daar hebben we vooral berichten, maar er is ook een soort vraag naar seniorenwenningen. Dus daar hebben we ook rekening mee houden. Dus dat zijn eigenlijk de twee doelgroepen waar we hier plak voor zitten. Ik heb hier daar wat informatie in won bij een paar verschillende grote aannemers. En dan beginnen de prijzen voor dat soort woningen toch bij €150.000 per woning. En dan met de bouwgrond er nog bij op. Dus stel dat er ongeveer 50.000 wijzen. Het hangt even vanaf hoe groot dat de kabels worden. Maar daar zoest om en bij de 2 ton tot 250 zoest een woning bouwen laten kunnen maken. Van eind 2024 aan kunnen meesken haar een inschreeuwen voor de wenningen. En de gemeente verwacht het een soort belangstelling. We gaan een janne houden voor starters, dus daar hebben we heel veel informatie bij gewoon. Nu ben ik natuurlijk al eerder onderzoeken die terug een bureau, KNW heet dat. Die is de dwarpen geweest en vragen gesteld en had vooral jonge welheid de behoefte. Dus daar baseren we ons op. Nou ja, en op die manier komt het dan op een aantal.